is de collega. Kent je hem niet een appje sturen of zo? Ja, bel hem even. Ik ga even zien compagnon bellen, die staat erachter. Het leuke is, het is dinsdagmorgen. En op dinsdagmorgen zie ik eigenlijk bijna altijd die twee mannen door de berm scheten langs de Rijksweg. Maar dit stuk doen ze dus ook. Wist ik niet. Weer en wind trotserend. Die twee zijn altijd bezig. Ik ken ze niet, ik heb ze ook nog nooit gesproken. Dus ik ben dus beneden. Ah, let op. Hallo. Eens kijken of je opneemt. Dat hoop ik toch. Ja, als je niet opneemt, dan hebben we pech. Je zit opnemen. Oh, Henk. Henk, er zijn een paar mensen voor oog. En voor mij. Huh. Ja, hier. Je moet even hier naartoe komen, nou, Drek. Ja, kom er, Drek. Jo. Jo. Hi. Ik kom eraan. We zien weliswaar een velden, maar voor Zoete Huren ziet geen echte velders of al. Ik zie eigenlijk een welloos. En een kluut. En een kullet, ja. En wie komt in een velden terecht? Nou, ik werkte vroeger in Venlo en ik moest korter bij de gemeente komen wonen. En, bij die, dingen, ik werkte bij de gemeente Venlo en ik moest korter daar wonen. En zodoende zie ik die velden gewoon. Zou je dat kennen, dat ik overzicht over ken van de gemeente? Ja, dat kan. Dat kan. Wat heb je daar precies gedaan? Ik zou het bij bouwzaken bij de gemeente. Oké. Ja, dan zie Alle je- gemeentelijke gebouwen hadden wij in onderhoud en beheer. Want het is geen zo in het onderhoudsgebeuren. Ja. Ja. Maar toch niet schoonmaken of al? Nee, ik ga je een beetje toezicht. Dus, Oké. ja. Ik kom nog niet hard. Dat is nog eens... Nee, dit is nog wat liggen. Dat pakt nog even snel wat op. Ja. Hé, maar... je ziet elke dinsdagmorgen... Doet je dit, hè? Elke dinsdagmorgen. Elke dinsdagmorgen. Ja, ja. Wie weet ik dat? Omdat ik dan langs de Rijksweg naar het Ja. werk rijd. En dan zie ik altijd die twee mannen... Duk aan weerszijden van de weg... zien die dan bezig met opruimen. Hoe lang doet je dat al? 13 jaar. Dat schudt je zo uit de mouw. Ja. Want je hebt onlangs jubileum gevierd, dat je dat zo precies weet. Nou, ik zat op een bepaald moment zat ik in de dorpsraad en de dingen kregen we vergaderingen, wat was zoals vergadering en dat dingen. We gingen naar huis toe. En dan ging ik met een probleem naar huis toe. Ik zeg, dat wil ik helemaal niet eigenlijk. Hè. Dus toen ben ik naar de achterbuurman gelopen, dat is Henk dus. En denk ik, wow, van u als hier liep, doe dat wel. Ja, zei hij, dat liep me wel wat. En zo zijn we eigenlijk begonnen. Dus. En eerst waren we in het dorp. Zelf werd wel heel veel in het dorp zelf, bij de gymzalen en overal. En nu zien we eigenlijk langs de Rijksweg en alle Venlose weg doe je altijd. Dus. En dat doet je, hoe laat begint je? 9 uur en tot 12 uur. Oké. 12 uur, half 1, dus ja. En dat is de oogst tot nu toe? Nee, we hebben een zak vol. We hebben een zak vol en ik denk dat we vandaag 2 of 3 zakken kregen. Dus, het meeste is wat we dingen is 5 of 6 zakken. Dus, In een week tijd? ja, in de morgentijd. Ja. Oké. Aan de Cupia. Henk is het, hè? Henk, ja. Ja. En, Dat is wel een accordeonman, hè? is dat zo, hè? Ja, dat is echt een accordeonvriend. Dus. Ja. Want dat is dan wel jammer dat hij hem waarschijnlijk niet bezig heeft. Ja, ja. Dus hij speelt Ja. op feesten en partijen en... Nee, zo hoofdzakelijk voor zichzelf. Oké. Het waren vroeger voor feesten en partijen, maar... En je kent elkaar dus van de dorpsraad? nee, ik ken elkaar als buren, als achterburen. Ah, ik ja, zou dat het zeg zelf je, in, ja, de achterbuurman. ik zou het zelf in het dorp. Ah, nou snap ik het, wie je dat met die zakken doet. Henk heet,
Dat is van het zwoer vervoer. Juist. Ja. Goedemorgen. Henk, steek even veilig over. Ja, doe het wel. Ja, doe het rustig aan. Alles onder controle. Alles onder controle. Goedemorgen, dames. Goedemorgen. Nou, dit is toch toevallig, hè? Nou. Dit is toch heel toevallig. Want ik zeg gisteren tegen mijn vrouw, ik kijk altijd naar het programma. Ja. Ik zeg, maar wat is dat nooit bij ons geweest? Ja, serieus. Nou, hè? Henk, bij deze. Ja. Geef me de 5. Als het dingen is. Nou, Als ze er respect voor verduren, dan is het. ja, nou, misschien moeten we wel even, want anders we Oh, willen ik gaan... zeg- Ik zet even die kerel. anders krijgen we misschien zoveel rotzooi dat het niet meer op te Ja. ruimen is. Kijk, even parkeren. En wat ik dan ook weer zo mooi vind... dit zien twee heren op een zekere leeftijd. Maar voetelfiets, Ja. niks ervan. Je ziet allebei nog hartstikke fit volgens mij. Jawel. Dus, Dat nog wel, hè? er komen ook wel eens autoprobleempjes, hè, maar dat hoort erbij. Ja. Oh, dat is, Ja, ja. ja. Dat mag ook. Hè. Net met een oude auto. Ja, hè. Af en toe rustig. dan kraakt en piept er. Ja. Nee, ja. Vond ik ook alweer zo leuk dat ik ook vanmorgen, Ja. wie ik naar het punt reed waar we dan bijeenkomen als Ja. team. Ja, ja. Hè, want we komen dan altijd overal, in dit geval bij het Kapelke van Gnuën, drinken Ja. we even een tasje koffie. Ja, ja. Hè, dan moeten we wel even alle ruzies die we gehad hebben, moeten we bijleggen. Ja. Dat soort dingen. Wat lag ze nou? En dan gaan we op paard. Dus ik reed hier naartoe. En toen zag ik de twee mannen. Ja, ja. De poetspolitie van Velden. Ja, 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 ja. En ik zie nog zo druk op een dinsdag. Ik wist gewoon, ja, op dinsdagmorgen, als ze naar het werk reist, dan weet ze al van, ik kan met die twee hesjes rekening houden. Ja. Want het is dinsdagmorgen. Ja. En dan zag ik ze weer en toen dacht ik bij mezelf, wacht eens even, als die twee mannen dadelijk aankomen, geen koffie, direct een auto in en aantreden. Ja, want nou moet ik ze hebben. Nou moet ik ze hebben. Ja, ja, ja. En achterbuurman van hem, Ja, dat klopt, joh. ja, en je doet dit nou 13 jaar. 13 jaar, ja. Ja. 13 jaar al. Kreeg je, want het is eigenlijk een beetje ontstaan via de dorpsschool. Hij ging naar huis toe met het idee van, hij moet wat aan gedaan leren. Toen is bij ook aangekomen kloppen. Toen had ik de keer, op een gegeven moment een keer. Die keer, die heb ik eigenlijk voor muziek maken gehad. Want ik heb geschreven, op een gegeven moment, ik heb geen auto, maar ik ging altijd mee, moet ik zeggen, bij de meewind. Af en toe ging ik muziek maken en zo. Maar dan moet ik met een accordeon erachterin. En daar heb ik misschien 6 keer gebruikt, die keer ervoor. Maar deze keer nou voor dingen van Schootvul, elke week. Dus die kunt gewoon verbaasd die keer. Ja, maar ik huur dat soms wel eens 5 à 6 zakken vol. Ja, ja. Maar dat verzint ze toch niet? De In een vorige week, week- in een week tijd? De vorige week hebben we er 5. En ik zeg 's morgens zeg ik tegen Gert zo van, nou, als we een studie bij elkaar krijgen. Ja, zeg ja, dan krijgen we gewoon bij elkaar. Maar dan, ik vis wel eens wat zo'n quizdag vuren dus. En dan vind ik wel, dan denk ik, oh, je leert wel wat, weet je wel. Maar we hebben wel projecten, dus we pakken de auto van de Zweek, zal ik maar zeggen. En dan weer van bouwhuis tot een dorp. En dan Of deze- zoiets? Ja. Ja, eerst deden we het niet. Want voor een jaar terug, toen konden ze in het dorp zelf blijven. Toen was het de visgraaf was er nog. En als we door, en die scholen, als die door waren, zullen we zeggen, Ja. ja, dan was het tijd hem. En dan had ze ook verschillende, ja echt, zeg 2 of 3 zakken. Dus, Maar bij de school komt je nou niet meer? nee. Maar die hadden dat zelf Die hadden schoon? het zelf, ja. Oh, kijk. Ja. Dat was ook goed voor die jonge Ja, jongen. dat is, Oh, dat er is- zijn nog meer en de die dan veerweg, housing hè. En de doen. veerweg hebben we daar nog. Oké. Dus Maar nog altijd schik? ik heb nog altijd lol in, dus. Jawel. Weer en wind? Ja, nou, ik zal zeggen, als het echt regent, als we zeggen van het gaat van de hele dag regen, dan gaan we niet. Maar het typische is, op dinsdag, dan is het bijna altijd druk, alleen 's middags dan kan het gaan regenen. Wat is een week hoor. Oh, dus de dinsdagmorgen is meestal qua weer Ja, goed? dat is echt meestal serieus goed, hoor. ja. Serieus. Misschien, nou in al die keren, nou misschien dat we in die 13 jaar misschien 5 keer misschien hebben moeten verzaken. Dus voor de regen. En dat is echt het ganse jaar door? Ja. Iedere dinsdag? Elke dinsdag, ja. Zomer en winter, altijd. Ja, als in de zomerdagen dat dit er gedaan, op een gegeven moment in de vakantie, dat misschien 2 of 3 weken. Dus, Kreeg je ook leuke reacties? Ja. Goed, ja? Ja, Ja? heel dus wel. dat doen we Dus het het vuur. wordt gewaardeerd?
Dan doen we het vuur, hè. Ja? En als net nog er een bijvoorbeeld, mens stopt, dan nemen we ook 5 of 10 minuten en dan gaan we er even met z'n te praten. Leuk. We zien het Leuk, zelf baas, dat we huurt, zien het ja. zelf baas. Hey. Ja, dus je betaalt ook eigen salaris hoe? Nou, ik moet zeggen, die blikjes die we nog vinden, Ja? wij nemen altijd een kan koffie mee. Dus door het koffiegeld, dat is koffiegeld, zal ik maar zeggen. Dus, Ah, oké. Ja, En de dat blikjes inleveren voor die statiegeld? Ja, een aantal Kijk. dingen, dan krijgen we de Dit koffie. zijn de blikjes van vanmorgen. Oké. Ja. Hey, nog even Maar die gaan snel. altijd naar Henk Ja. toe, want dan brengt de koffie met. Ah ja, dan is dat financieel ook weg. Wat is er tot kort aan het einde, wat is het meest bizarre wat je ooit uit een berm gevist hebt? Wat we uit een berm geweest Ja? hebben. Een briefje van 50. Serieus? En ik een briefje van 20. En al die jaren, hè. Ja. Nou ja, koffiegeld. Ja. Oh, Hey jongens, hartstikke leuk dat ik ook even getroffen heb, terwijl we de Ja, leuk collega's dat je erbij hadden. langs gekomen zit. Hè.